hoorde dit. God damn. Alleen dat kratata. Ik hoorde alleen dat, ik hoorde ook gang. Schrok je ervan? Nou, sowieso niet. Hoezo schrok ik van? Ik woon in 1095, man. Waarschijnlijk niet van gunshots, man. Niggas worden gepopt met AK's in de back. AK's in de back. AK's in de back. AK's in de back. Hand wordt eraf gekraald, weer scared that shit, man. Stel, hey, fuck dat, man. We genoten van de muziek? Jazeker. We genoten van drank? Ja, we hebben genoten van de drank, ja. Hebben we een paar jointjes gerookt? Oh ja, zeker. Maar dat mag allemaal. En that's it. Ik word